Als je oer de oude rondwij van Burgerbrede, ken je ze eigenlijk net missen. De edelman, de werkman en de koopman. Welkom allemaal op het prachtige plein, helemaal heringericht. En vandaag openen we officieel de edelman. De edelman samen met de werkman. Moet u me even helpen, welke is de werkman? Volgens mij de werkman en de koopman. Samen vormen ze de 3 van Sminia. En de edelman, zoals u kunt zien, en misschien ook wellicht weet, is een knipoog naar Glinsterstaten, het Rijksmonument uit 1855 aan de prachtige Schoolstraat. En deze edelman, die is inmiddels al goed gevuld. 3 bedrijven beneden, dienstverlenende bedrijven die elkaar ook heel mooi aanvullen. En in de werkman en de koopman is er ruimte voor horeca en detail. Wethouder Caroline de P. van Tietjekstadiel hier de eer om de edelman officieel te openen. En ik hoop ook dat ik iets van de schade nog krijg. Ja, zeker. Ja.